Ik ben Lil Pier. Ik maak je freestylige hip-hop, trap, rock, hardcore, hardstyle. En daar maak je dikke freestylige beukers van. Natuurlijk, ik dank je zin me in een baan. Natuurlijk, ik zeg een heel toevallig vrouwtje. Ja, ik ben begonnen met Friese muziek toen in de tijd dat we nog in de keten zitten. Ik wie altijd al wat creatief dwaande. Toen hier ik in de keten hier staan eerste refreintje in mijn hollen. Dat wie letterlijk een zin die een maat van mij sign in de keten. En dat wie de eerste Lil Pier nummer is. Ja, ik haal je mijn inspiratie uit al je verschillende genres en artiesten. Vooral heel veel artiesten uit Amerika. Tagaliek ik al je muziek uit de Frieske bodem, Hoenekop en Dikke Lullenband natuurlijk. Ja, ik heb gekozen voor de Frieske taal omdat het gewoon uiteindelijk is daar gewoon volle grappigere dingen mee doen. En het leidt volle meer bij hoe je zelf in de omgang bent. Als tekst schreeuwt, dan moet het eigenlijk zo dicht mogelijk bij die eigen persoonlijkheid wijzen hoe je in de omgang bent, zeg maar. En dan is het volle uniekere muziek, zeg maar. En welke gearwerkingen staan er op dit album? Op dit album staat een tegenwerking met Emiel van de Hoenekop, Stijn Land en Sjoerd en Brecht. Ik van de Simmer een nummer met Stijn Land in. Die staat ik op het album. Dat is Young and Reckless. Ja, mijn favoriet is wel Adam en Eva, want die zit toch wel het dichtst bij, bij mezelf of zo. Daar deel ik best wel wat persoonlijke dingen. Maar ik denk gewoon überhaupt qua vibes is maar dat toch wel Skeur de Motorblok is echt wel de dikke beukers van het album, vind ik toch wel.